Lander, hoe doe je dat als 4-jarige achter een drumstel gaan zitten en beginnen? Of begon je op de salontafel te slaan en besloot je ouders, Lander, die moet maar gaan drummen? Of is dat maar een deel van het verhaal? Je was ook een breakdancer, heb ik gehoord. Meer nog dan een drummer. Je kon flares en headspins. Een drummer is een danser die zit. De laatste keer dat ik je zag, zat je te drummen voor je leven bij Lisa van der A. De drumstok tussen je tanden geklemd wanneer je een loop uit je loopstation toverde. Vaak zeggen ze dat drummers bescheiden en onzichtbaar zijn. Dat die op de achtergrond zitten en ondertussen wel de hele boel overeind houden. Bescheiden? Gelukkig zat jij die avond met je drumstel op de voorgrond te zijn, maar wel iedereen mee te trekken. Drummers onzichtbaar? Eigenlijk kom ik je al jaren voortdurend tegen, nu ik erbij stilsta. Bij Stuff, rollend over het podium waar jij met je maten, je vrienden dus in dit geval, hiphop met drummen verzoent. Jij, jobhopper van de muziek. Zelfs op een perron kwam ik je tegen, op een ijskoude dag, in een Nederlands station waar de koffie te goedkoop is om echt lekker te zijn en de koude te veel uit de stenen komt en de vertragingen weer niet ophouden. Daar was je. Samen met Isabelle A., de diva die wel menig alternatieve, hippe muziekvogel in Vlaanderen heeft weten te verleiden tot een lied, die in mijn oor kwam fluisteren op het perron toen ik daar stond te brommen en toevallig naar beraadgeslagen luisterde. Die beweeglijkheid om ook woorden aan elkaar te breien tot flauwiteiten en grappen, dat zie je aan een lijf. Een drummer zit dan wel neer achter zijn drumstel, maar wat jij, een ras-echte drummer, niet kan stilzitten. Je moet improviseren. Wij, die rare wezens, mensen, wij improviseren in dit leven. Een drummer weet beter dan wie ook wat dat betekent. Het ritme houden, terwijl de rest van de wereld soms inzakt als een pudding. En dan nog de boel redden ook. Dank je wel voor het ritme.